De Britse coronavariant griept om hem heen in Ruisterveen en omkrieten. En daarbinnen in het dorp nogal wat zorgen oer. Dus ik zit er heel goed in, ja. Ik heb vanmiddag nog maar een zus van mij bellen en die is klandachter, die werkt er ook en die had het dus ook. Ja, en meer bekende mensen. En ja, dat hak het er zeker in. Ja, wie ben ik? Veel oudere mensen en je bent er best bang voor, ja. Breng je woord teweeg in het dorp, hè? Ja, zeker. Ja, tuurlijk. Want ja, je werkt een hele grote feestjes hier in het tegoed, hè. Dus onder andere is klandachter, dus ja, gaat wel bord. Ja. Haar wat boodschappen voor haar hellen, want ja, ze zit in quarantaine. Ja, zeker. En onder de man ik al, mijn zoon ik al en de ben. Ja. Dus dat is, het komt wel binnen je. Ja, zeker komt het je binnen. Ja, ja. Verneem je in het dorp dat dat maar de meesten docht? Nou ja, en in mijn directe omjouwing wel, ja, tuurlijk. Het is wel zwaargelijk, want je weet er natuurlijk net ja, hoe het verder erin is. Is dat van schrokken? Ja, want er binnen daar best wel veel mensen die te houden en stukken wat met Britse. Je zei ik, in een directe kring, dat lijkt me ook nog extra lastig en ongriepend natuurlijk, want je kent er nooit net in. Nee, je kent er net in. Nee. En wij hebben zelf correct een liedje poppen kregen. Dus ja, dat is gewoon heel ja, raar om dan net bezoek te kunnen ontvangen en dan ik net naar de familie te kennen of naar de familie steeds maar op de vlier te krijgen. Want ja, je weet er natuurlijk net wat de gevolgen ervan binnen. Dus je bent extra voorzichtig. Ja, ik ben een scheef in oor. De schrik zit er hier wel in, of niet? Ja, van tevoren al. Verleden week jaren het al. Ja, het werd nog net zo raar, maar... Nee, het liep het nou net heel best. Toen toen vertelde mijn vrede mutje dat er weer een 20 loog, 5 bewoners en de rest weer personeel. Maar ja, een paar dagen later had ik weer heel horen dingen. En nu is hij helemaal hopeloos. Het is echt nog bij een aantal de Britse variant. Ja. Die is nog extra of nog meer besmettelijk Ja. eigenlijk. Dat is het enige wat ze nou weten. Wordt dat door die onzekerheid groter? Bij mij persoonlijk wel. Ze waren zelf als gezin hebben corona hand, dus dan wist best al een beetje voorzichtig worden. Nou ja, die Britse variant, je weet net dat je er zelf nog vatbaar van binnen. Dus daar ben je dan ook extra voorzichtig voor. En mij. Het hak je er heel flink in. Ja, ja, wat al je nou komt, hè? Dat is de vraag. Ja, zeker. Ja, Soort sterkte daar wensen. ja, dank u wel.